Iepenbier vervier loopt plat, maar smiet weinig in erop. Wij merken wel dat mensen heel veel begrip hebben, omdat ze ook wel begrijpen dat het pensioen van hun ook belangrijk is. En deelnemers Alvesterde Kuiertocht onderwijs op eerste dag. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Stakings in het Iepenbier vervier, maar de chaos op het dieken in Friesland valt daar. De rieden in het hele land haast geen trein en bussen. De vakbonden strijden voor een beter pensioen. Vermoedelijk wie het reizig op het Ljouwerstation, zowel bij de bushaltes als op het perron. Op een paar reizigersnaai. Waar moest je heen? Ik moest naar Betegem. Om te werken? Ja, om te werken. Mijn eerste dag werken vandaag, maar de bussen rijden niet. Dus, Wist je dat niet? nee, ik wist het niet. We komen net aan, we staan hier al 20 minuutjes te wachten. Dus, maar een lekker vrije dag dan. Dat is geen goed begin voor je werkcarrière. Nee, zeker niet. Nee, helemaal niet als het mijn eerste dag is. Maar, ach, maakt niet zo heel veel uit. Dan maar een dagje vrij en morgen maar opnieuw proberen. Wat vies van de acties? Ja, eigenlijk wel goed. Ja, ik was wat verbaasd dat de stad niet rijden zou. Maar voor de rest, ja, ik ben het er wel mee eens. Ik bedoel, ook ik wil graag een goed pensioen als ik later groot ben. Of tenminste, toe ben aan mijn pensioen. Dan wil ik ook gewoon een goed pensioen. Dus dat gun ik de rest ook. Wij staken voor heel Nederland. En Joert is de eerste stakingsdag. Morgen is weer een stakingsdag voor andere sectoren. Dus Joert is het al in het OV inderdaad. Zullen we het wat uithellen? Wij gaan er altijd vanuit dat we het uithellen. Maar mocht het nog niks uithellen, dan geven we gewoon trouw. Dan komen er meer acties. Dan komen er meer acties, ja. Dan is het helaas net door. Er weer vertraging bij de levering, maar no binnen de nieuwe skippen van rederij Doeksen dochs lang omlet in Nederland onkaan. De skippen zouden al eerder komen, maar hier een vertraging troch financiële problemen bij de werf die de skippen aanbouwen zoeken. Na intensief onderhandelen had Doeksen besloten om de skippen zelfs aan te bouwen. De boten varen op milieuvriendelijke brandstof en hebben zonnepanelen. Ze hingen er prima waar bij. De meer dan 800 kuierders die Joet uiteindelijk zetten met de Alvesterde Kuiertocht. De etappe van Joet die roen van Ljouwert naar Sleet. 3, 2, 1. Na het startschot van Wiebe Wieling, de voorzitter van de Koninklijke Vereniging De Friese Elfsteden, beginnen de honderden deelnemers om de Tocht der Tochten. En dat is een hele uitdaging. Dit is aardig pittig. Had ik van de meesten die voor het brevet erom had. Die had dus de skaatstocht, de fietstocht en de kuiertocht. Jerk dat dit de zwist is. En ik, meestal die de Nijmeegse Vierdaagse die had, die jerk ik heel vaak van dat het zwitter is dan de Nijmeegse Vierdaagse. Dus het is een hele prestatie. De sfeer in Nijmegen is ik hierloos als in Friesland. Iedereen loopt er een beetje geforceerd te doen van kijk mij eens, ik heb klompen aan, kijk mij eens, ik heb een jurkje aan. Ja, dus op een gegeven moment gaat dat een beetje tegenstaan, dus zo zijn we mee opgehouden. Gelukkig hebben we dan de nuchterheid van de Elfstedentocht nog, hè? Precies. Ja. Daar genieten we nou van. Een beetje van de rust en de wijdsblik, zeg maar. En de koeien, is mooi. Bij haaien zullen een soort mensen voortdenken aan de grote exemplaren, like als in de film Jaws. Maar ook in de Waadzee zitten een soort van dit soort visken. En onderzoekers willen nou een beter beeld van deze haaien krijgen. En dat doen ze onder andere met Lietse GPS-stewarders. Het onderzoek is een aanvulling op de gearworking marginale viskers. Die jouw informatie over de haaien die ze als bijvangst in de netten krijgen. De GPS-stewarders jouwen extra informatie. Of die heel ver weg zwemmen, dat vermoeden we, dat ze heel ver weg komen. En of ze terugkomen. Dus dan kun je ze echt gewoon volgen in de tijd. Dat is heel mooi. Dan krijg je echt heel veel informatie. Het idee is dat de Waadzee het plak is dat Lietse haaien binnen worden. Om dat te bewijzen worden nou ik camera's inzetten. We hebben onderwatercamera's aangeschaft. En het is zogenaamde Baited Remote Underwater Video. En die zet je op de zeebodem met aas. En dan hoop je dat de haaien daarop afkomen. En dan kun je ze filmen met 2 camera's. En dan kun je ze ook meten. Dus dan krijg je informatie over de soorten, de grootte en waar de haaien zijn. En dan nog het waar. Hier is Piet Paulusma. Ik begin maar gelijk miljoen. We hadden nog wel wat bewolking, maar het klaren hield het meer en meer op. En dan wordt het een vrij helder waartype vannacht. Maar zo'n 3 graden, misschien wel wat frost onder groen tussen de 0 en min een hele graad in het oosten, noordoosten. Wind zwakmatig, zuid-zuidoost. En dan morgen de zinnen erbij, morgen een noffelijke temperatuur, zonnetje en 18 graden en een net al te sterke wind.